So welcome everyone. My name is Michelle Edhouse and I am joined by the amazing Marianne, who is my Dutch translator for creating the Life You Desire series this month. Thank you, Michelle, for letting me in, and I will translate. So, goedemorgen. Michelle Edhouse heeft mij uitgenodigd om even met haar een interview te doen, om haar te leren kennen. So, Michelle, shall we do a little meet and greet? Yeah, sounds fun. Dus Michelle, zullen we een kleine ontmoeting doen, een meet and greet. Hè? So, Michelle, I'm interested in who is Michelle Edhouse and what is she doing? Well, ik ben dus geïnteresseerd. Sorry, I will translate. So, ik ben geïnteresseerd in wie is Michelle Edhouse en wat ze doet. So, I first of all am an amazing woman from New Zealand. Eerst en vooral, ik ben een geweldige vrouw vanuit Nieuw-Zeeland. I've been an Access Consciousness facilitator for over 8 years now. Zij is een Access Consciousness facilitator al gedurende 8 jaar. And I'm also a wife, mother of 2 teenage boys. En ze is ook een moeder en een vrouw van 2 grote tieners. Vrouw van 2 grote tieners. Moeder van 2 grote tieners en vrouw. I mixed it up, the wife of the boys. Sorry voor het missen van de vrouw van de zonen. And I'm also an author and a YouTuber with an art channel. En ze is ook een auteur en ze heeft een YouTube-channel met haar kunst. Tell me more. And I build websites. En daar doet ze haar dagen eigenlijk mee. Tell me more, Michelle, because you said you are a facilitator of Access Consciousness and you have art. How is that going? Dus Michelle, vertel ons een beetje meer over, je bent een facilitator bij Access Consciousness en je hebt ook je kunst. So, hoe gaat dat samen? Well, about 2.5 years ago, I started asking a question. Odd that, I'm an Access Consciousness facilitator. Ongeveer 2,5 jaar geleden, dan heb ik daar een vraag over gesteld, natuurlijk, want ik ben een Access Consciousness facilitator. And the question I was asking was, how can I add more fun to my life? En de vraag die ze stelde was, hoe kan ik meer vreugde toevoegen aan mijn leven? Interesting. Because although I had all the tools of Access Consciousness, I realized that I wasn't actually using them for me. Dus ze was zich bewust dat zij al de tools van Access Consciousness had, maar ze gebruikte het niet voor haarzelf. I was helping all these people in classes and private sessions, but I wasn't choosing to create the fun life I desired. Dus ze was het allemaal aan het toepassen voor cliënten, maar ze merkte dan dat ze het niet toepaste voor haarzelf. Dus ze had niet de tools toegepast om die vreugde ook in haar eigen leven binnen te brengen. So, as I said, I started asking that question, and the acrylic pouring painting that I do showed up in my life. Dus begon die vraag te stellen en wat is er verschenen? Die kunst, dat kwam naar boven. And so I started a YouTube channel with that and have over 50,000 subscribers. En daar is ze dan een YouTube-kanaal mee gestart en ze heeft over de 50.000 volgers daar. Wow. And of course, I've been using the Access Consciousness tools
to assist in creating that and expanding that and playing. En ze gebruikt dus ook haar access tools om tijdens dat creëren van de kunstwerken daar de vreugde ook in het speelse en alles in te brengen. Wow. Tell us more, please. Vertel ons een beetje meer. So for me, the energy of play is the energy that I wasn't choosing, but is so much of who I be. Dus de energie van dat speelse, dat vrolijke, was iets wat ze dus eigenlijk nog niet gekozen had, maar dat eigenlijk wel zij is. Zij is dat speelse. And as Dr. Dane here says, be you and change the world. En zoals Dr. Dane hier zegt, wees jezelf, verander de wereld. So that's what I get to be in every day now since I've been choosing it. And the YouTube channel and the facilitating are just part of a really yummy and ever-growing life. Dus dat is wat ze dan gekozen heeft om dat te gaan doen. En dan ook met het YouTube-kanaal. Sorry, you broke up. Can you say that the last one? The last part. An ever-growing life. En dus om een groter en geëxpandeerd leven te hebben. So it's one of the things that I desire to invite people to with the Access Consciousness tools is what do they desire as their life and how can they create that using the tools and making the choice to live their desired life. Dus dat is waar zij van houdt, is de mensen uitnodigen ook om hoe kunnen zij een leven creëren waar zij van houden en die access tools gebruiken daarvoor. So it's fun and play and what else is possible? Dus vreugde, plezier en spelen. En wat is er nog meer mogelijk? Yeah, and you are gonna do, or you do it quite a long time, the monthly energy pulse. And tell us more what that is about. Dus ik weet dat ze al langer energiepools doet, gedurende verschillende dagen per maand. En ik vraag haar om dus een beetje meer te vertellen, wat is dat en waar gaat dat over? So with Access Consciousness in the foundation class, we teach how to use energy to create your life and living and to create connection and to pull in the life that you desire. Dus binnen Access Consciousness leren we hoe je de energie kan gebruiken om die in te trekken en daarmee je leven te creëren dat jij wenst. And so what I've done is I've taken that tool and added it to the expansion tool and added it to the perceiving the energies of the life you desire. Dus wat hij dan doet, is de energie die je waarneemt toevoegen aan de energie die al ter beschikking is en dan creëren van het leven dat je wenst. And combine them into this really yummy, almost like a guided meditation to start with, but different in that it is about what you desire rather than me leading you to an experience. Dus het start eigenlijk een beetje zoals een geleide meditatie, maar jij gaat de energieën in en jij gaat energieën ontvangen. En het is anders. Ze gaat jou niet leiden naar daar waar je zou moeten gaan, maar ze leidt jou in de energieën, zodanig dat jij ze kan ontvangen.
Because the more that you get a sense of the energies that you desire to be living as your life, then you can actually use ask and you shall receive. Dus hoe meer dat je kan aanwezig zijn met de energieën dat je ontvangt, dan kan je ze ook erkennen. En hoe meer dat je dus kan ontvangen van wat je vraagt. Vraag en ontvang. Because that actually is a truth of the universe. Ask and you shall receive. And you need to be congruent with what you're asking for. Dat. Want het is zo, hè? Het is een wet van het universum. Vraag en ontvang. Maar het is wel belangrijk dan ook dat jij congruent bent met je vraag en het ontvangen, wat je werkelijk wil ontvangen. So not only do we do the perceiving the energies that you desire, we also clear away any limitations you have that stops that from being a possibility, so you can be congruent. Dus het gaat niet alleen over de energie waarnemen, maar ze gaat ook onderweg die beperkingen en obstakels uitklaren, zodanig dat je congruent kan zijn in dat wat je werkelijk vraagt en dat ontvangen. It's a kind of a conglomeration of all sorts of tools brought together in a daily invitation to greater reality. Het is een beetje een samenvatting, een samenwerpen van al die tools in één stuk en echt een dagelijkse uitnodiging om groter te creëren. How's it get better than that? En hoe wordt het nog beter dan dat? Indeed, it feels so yummy to do. And is it right that it is different for everyone and it's different every day? Dus ik vraag er ook van, ja, het voelt echt lekker aan, yummy aan. En is het ook zo dat het dan elke dag verschillend is en ook voor iedereen verschillend is? Well, we are all different. I mean, if you look at the different range of vehicles on the road, we all like something different. Het is zo, hè? We zijn allemaal verschillend. En als je kijkt, ja, iedereen loopt andere wegen en ja, krijgt andere dingen ook op zijn pad. So everyone will receive and perceive a different collection of energies as we go through the guided energy pool. Dus iedereen zal ook andere energieën waarnemen, ontvangen, gedurende de gegidste energiepool. Yes, that's interesting. You guide, but it's not guiding to go somewhere specific. It's guiding in what is there for you. Is it like that? Exactly. Dus ik vraag haar, het is wel leiden in die energiepool, maar het is niet leiden dat iedereen naar dezelfde plaats moet gaan, maar leiden in kijken wat er mogelijk allemaal is. And I mean, I have some people who have been doing these energy pools with me for 2 years and like every month, and they're still choosing it because it's creating greater in their lives, and they keep choosing greater and greater and greater and greater. Wow. Zij heeft klanten die al meer dan 2 jaar de energiepools doen en zij blijven het kiezen, omdat het altijd maar meer en groter creëert. And what do you mean like bigger and bigger and bigger? But because, yeah, you know, in this reality, you have to be happy with what you got. Dus ik vraag haar ook, wat is dat eigenlijk? Dat meer en meer en meer en groter. Want in deze realiteit leren we ook van, je moet blij zijn met dat wat je hebt. Well, one of the things that I've found is that
when I started asking for a fun life, for a joyful life, my definition of that was this big. Dus zegt, wanneer zij zelf begon met de vragen voor meer vreugde en speelsheid in haar leven, haar ruimte was dus eigenlijk maar zo klein. And as I chose to have that, I realized that there was more possible, more ease, more joy, more glory. Dus wanneer ze het echt doorhad dat ze vanuit die ruimte leefde en weten dat er veel meer mogelijk was, veel meer vreugde, veel meer glorie, veel meer speelsheid en plezier. And so the next time I did the energy pulls, or the next month or whatever, I was asking for this much. Dus elke maand ging ze dan, als ze hier zat, ging ze de maand daarop vragen, zoveel. And over the couple of years that we've been playing with these energies and expanding and choosing, the amount I'm willing to have now, the amount I'm willing to receive now is just like gone from this to. En dus door die jaren heen nu dat zij dat doet, is alles vergroot en toegenomen, maar ook de ruimte en alles om te ontvangen waar ze zo begonnen is het nu helemaal open om te ontvangen en is ook bereid om dat te ontvangen. You said there's something also about willing to receive. Is that a key? Dus zij zegt daar ook iets over, bereid te zijn te ontvangen, maar is dat een sleutel, die bereidheid? Absolutely. We've all had friends where you've tried to gift them something and they're like, oh no, it's okay, I don't need that. Ja, zegt ze, natuurlijk is het echt wel een sleutel, hè? Want we hebben allemaal wel vrienden dat we dan iets willen aangeven, maar ze zeggen van nee, dat moet ik niet hebben. So one of the things I realized for me was the universe was going, here, Michelle, and I was going, no, it's okay, I'm okay. Dus ik begon ook te realiseren, zei ze, dat ik die vriend was. Het universum gaf mij en ik was zoiets van nee, ik ben helemaal oké. And the funny thing is, so many of us are like, oh, the world is against me. Zoveel dingen dachten ze van, de wereld is helemaal tegen mij. When actually the world is going, here, hey, what about this? Oh, you asked for this, okay, here you are. Terwijl in werkelijkheid was het eigenlijk de wereld dat zei van, maar hier is het zo van, ja, hier heb je het. That's the fun thing we do. So as you realize there is more and allow yourself to receive more. Dus wanneer je gaat herkennen dat er meer is en jezelf gaat toelaten om meer te ontvangen. The possibilities just keep growing. How does it get better? It always can. De mogelijkheden beginnen dan te rollen en er is altijd meer mogelijk. Yeah. Oh, great. I love this energy of looking for the energies and be willing to receive. Ik hou wel van deze energie van rond te gaan kijken van wat is er mogelijk en dan ook die bereidheid te hebben om het te ontvangen. Yeah. So Michelle, you started today your energy pools of this month, right? Dus Michelle, je startte vandaag je nieuwe reeks van energy pools voor deze maand. And it's new. You started also this month to have translation for the Dutch. En zij startte dus ook deze maand om vertaling te hebben voor de Nederlandstaligen. Yeah. How does it get any better than this? Hoe wordt het nog beter dan dit? We are in a different
time zone. So for that, it will be recorded. Can you tell something, because I perceive there could be questions about what's the difference? Can I get all of it also when I will listen to the recordings, if I can't be live? Can you tell something more about that? Dus ik vraag haar, gezien de tijdzone, het verschil dat we daarin zitten, zal de Nederlandstalige vertaling een opname zijn. En ga je die dus eigenlijk niet live meevolgen. En ik vraag haar of ze eventjes daarop een uitleg kan geven over, is er werkelijk een verschil tussen live zijn en de recordings, de opnames luisteren? So over the months that I've been doing this, I've had a lot of people join me in the English who can't be live, and they have all raved about how it just still works. Dus ze heeft wel klanten die niet in diezelfde tijdzone zitten, die dus niet live kunnen gaan in het Engels en dus daarna de vertaling, de opname luisteren. En ja, ze geven één voor één aan dat er geen verschil in het werkt. And we do have a Facebook group that you'll be able to ask your questions and pick topics that you'd like me to cover. And because the translation is only one day later, we'll still be recording the English ones with plenty of time to include your requests. Dus er is een Facebookgroep waarin je terecht kan, ook met je vragen, of als je met iets zit. En gezien de tijdzoneverschil, de opnames voor het Nederlands dan eigenlijk bijna een dag later komen, zijn zij bezig nog met het Engelse en dan kunnen jouw vragen of jouw wensen opgenomen worden nog in die pool, zodanig dat je ze hebt. So for being clear, it's not because the Dutch will have their recordings later than the live, they will have it also in every day at the same time, right? Yeah. Yes. Dus het is ook niet omdat je de vertaling later krijgt, de opname, ook daar blijft die consequentie in van je krijgt ook elke dag op hetzelfde tijdstip de recordings. Zo daar loop je gewoon mee. So that's quite nice because even if it is the recording they get, they still catch the energy of the ongoing English one. It's it's nearly at the same time, even it is later. Dus dat is toch wel leuk, omdat het is niet omdat je het later krijgt, je blijft ook in de energie van die Engelse live meedraaien, omdat het bijna tegelijkertijd is, alleen zijn we een dagje later. Nice. Very cool. Cool. Marianne, you joined me for last month's English series. What did you get out of last month's series that you'd like to let people know about? Dus zij vraagt mij wat ik heb vorige maand meegedaan, wat ik eruit gehaald heb. I will answer first in English, okay? So what did I got out of this is, the expansion. I love the energy. I love the space from where you guide, because the space you are makes it easy to go within your own space and receive. That's what touched me. Ja? Dus wat ik erbij ervaren heb, is de ruimte die Michelle is, die in haar lijden, ze is zo ruim, zodanig dat jij zelf ook gemak hebt om mee te gaan in je eigen ruimte en daar te gaan kijken, wat is er mogelijk en dat te ontvangen. Dat is, het is iets dat mij geraakt heeft daar. En dus het expanderen, het zelf expanderen. Ja. Very cool. And also they are easy to
to follow, because there is time to go. So even for those who are a little bit slower, we have slow people, we have fast people, we have every kind of people. So yeah, they are really quite easy to go with. Dus wat ik ook leuk vind, is dat ze heel toegankelijk zijn. Ben je wat trager, ben je wat sneller ook. Het is heel toegankelijk om mee te gaan in de energie. Ja. Cool. So, come play. Dus, kom meespelen. Oh yes, are there prerequisites to start energy pools? Ik vraag er of er voorwaarden zijn om te beginnen volgen van energiepools. Nee. No. Anyone, even if you haven't done any Access Consciousness, can come and join us on the series. Ja, het is zelfs zo, ook al heb je nog geen enkel idee van wat Access Consciousness is, daar iets mee gevolgd, je kan meedoen met de energiepool. How does it get any better than that? Dus hoe wordt het nog beter dan dat? So it's 21 days of energy pools for only $50. Het is 21 dagen energiepools voor $50. And you will put the link, or the link you put already in, yes. Going with this live? Yes. Okay. So, alles, de inschrijvingslink zit hier ergens te vinden waar je nu aan het kijken bent, in de groep, ja, beneden, opzij, van boven. En eens je daarop klikt, dan word je geleid naar dat wat vereist is. Yeah. So thank you all for watching, and thank you, Marianne, for choosing and asking and requesting for this to show up in Dutch. So grateful. Dus dank u wel, zegt ze, om hier te zijn en ook voor mij om in die vraag te zijn, om die te laten verschijnen en ook dit mogelijk te maken. Thank you, Michelle, for receiving me and being an allowance to go with this. Dus ik dank haar ook om mij te ontvangen en in toelating te zijn om dit te laten gaan. Dus, yeah. Awesome. All right. Thank you so much, and I'll see you again sometime soon. Bye-bye. Bye. Dank u wel. En we zien elkaar misschien nog een andere keer. Bye bye.